Fijn dat je er allemaal weer ziet bij het knibuisje van Fransje. Gewoon even samen lekker kuiten, hè? Onderheen, jazeker. En ik ga het er vier keer over de pubers en zo, maar gaat je ook nog kleiner. En ja, die vallen dik niet mee. Dat zijn dik duurgeneetjes. En over zo'n duurgeneetje, daar heb ik het over. En die gaan dan dik naar de zwemles her. En daar, luistert, zwemmen. Henkie moest het zwembad uit. Hij had niet goed opgepast. Dat duurde niet, hij den dag flink in het chloorwater geplas. Zijn vader, die ging toen giftig naar de badmeester toe en riep, dat doet toch eerder weg, wat zit je toch een koe? Ja, zag je, met loesters, dan hield hij nog belogen. Elk weg plast er wel eens in, met een einde van de ogen.